En de zon. See you. Maar het ziet er echt al veel beter uit. Veel ruimer. En ik wil sowieso, voordat de fandag begint, wil ik het hier een beetje opruimen. Zo. Want binnenkort heb ik een fanclubdag van de fanclub, van de Hoefijzer Club. En alleen bij het hoogste abonnement kan je langskomen gratis hier. Doe je gezellig mee met de fandag. Dus ja, dit wordt een beetje een opruimklus video vlog, hoop ik. Nou, toevallig kwam Iris op stal. En ik wilde het al aan jullie laten zien hoe wij nu ervoor gaan zorgen dat Noora wat lekker in haar lichaam komt te zitten. En dat ze niet meer zo last heeft van haar heup. En osteopaat had de volgende oefeningen doorgegeven. Die gaan we even laten zien. Dus. We hebben balkjes waar Noora overheen moet stappen. Je moet lekker actief stappen, Iris. Ja, eerst een beetje zo. En we combineren het met de voorbeloning, want dat vindt Noora wel erg leuk. Iris, dan mag je haar zo stilzetten en dan een stukje naar achteren zetten en dan op de borst drukken. En dan mag ze best wel wat passen naar achteren en ook best wel actief. En in het begin kan ze misschien een beetje denken, ik ben stijf. En dan mag je, ja, beloon haar maar even hoor. Maar eigenlijk door dat achteruit zetten, zei de osteopaat, dan gaan ze goed met die achterbenen onder het lichaam. En dat is een goede stretch. Het mag ook wel wat sneller volgens mij van de osteopaat. Dus ja, heel actief zo. Ook moet ze over balkjes stappen. Actief. Ik weet niet of ik ze goed heb neergelegd. Ja, dat die benen een keer opgetrokken worden. Nou. Ik ga met de auto nog even naar een winkel toe. Waar ik wat spullen voor de stal ga kopen. En neem ik jullie ook gewoon mee. Weer. Ik ging voor 2 dingen, of misschien 3, naar deze winkel. En vervolgens spendeer ik meer dan 140 euro. Haal ik gewoon even een kippen. Ja, hoe heet het? Schommel. Ik wilde zoiets zelf maken. Dat past perfect bij het kippenparadijs wat ik wil creëren. En er stond 20% korting. En ik kom zelf gewoon doen. Ik dacht, dat is een beetje de stok achter de deur voor mezelf. En ga ik hier gewoon leuk mee doen. Maar dit heb ik allemaal dus zelf gekocht. Veel te veel geld.
Thank you.